De Maaspoort in Venlo vormde het feestelijke toneel voor de Limburgse première van Amadeus. Een productie van Theateralliantie over de rebel onder de klassieke componisten Wolfgang Amadeus Mozart. Geregisseerd door Venlonaar Teu Boermans, voor wie het goed thuiskomen was. Ja, als ik hier binnenkom, dan leed hier een groot verleden, ook een heel dierbaar verleden. Ik heb hier mijn eerste regie-schreden gezet. En met de voorstellingen die mijn vader geschreven heeft. Erg vereerd inderdaad dat we hier in Venlo de Limburgse première mochten hebben. Ja, ik denk een mooie opvaart voor de voorstellingen die nog in het Limburgse, 2 nog in Venlo en nog 5 in Heerlen gaan volgen. Dus, Heerlijk, geweldig. Voor mij de 4e keer dat ik het zie. En in deze zaal staat hij briljant mooi. Dat is een glansrol van Mark Rietman als Salieri. Ingenieus decor, prachtig koor ook. Eigenlijk het totaalplaatje was gewoon af. Ja, het gaat over het conflict tussen Salieri, Antonio Salieri en Wolfgang Amadeus Mozart. 2 componisten in de tijd. Omdat Salieri was een heel godsvruchtig man. Iemand die veel religieuze muziek schreef, die een goed leven wilde leiden, veel wilde betekenen voor andere mensen. En Mozart was eigenlijk een asociale opdonder die zich nergens wat van aantrok en heel egoïstisch was. Er zijn allemaal brieven bewaard van hem gebleven en die heb ik een beetje gelezen. En daarin is het een schunnig ventje met veel poep en pieschappen. Wat er ook in het stuk zit, dat bleek echt zo te zijn. Ja, er zitten wel wat provocerende momenten in. Dat had ik inderdaad wel gemerkt. Dat vond ik ook erg verrassend, dat had ik helemaal niet verwacht. Maar het is wel een schavotje. Het is wel een... En dat is heel leuk om daar een eigen invulling aan te mogen geven. Samen met Teu Boermans, de regisseur, om daar naar te zoeken. En het is fantastisch. Ik vind het heel erg leuk. Ja, ik vind fantastische muziek en ook hoe er geacteerd wordt, vind ik echt geweldig. En een hele sterke cast. Ja, ik was wel echt onder de indruk. Ja, dat is echt heel mooi gedaan. Dus ik zou zeggen, doe jezelf niet tekort en kom in grote getalen naar deze voorstelling. Ik vind dat iedereen in Nederland dit moet zien, want je bent gek als je niet komt. ja, je doet jezelf tekort als je niet gaat. Het is echt een hele indrukwekkende voorstelling. Geniet zelf van Amadeus op 14 en 25 september en van 22 tot en met 26 oktober in Theater Heerlen. Kijk voor meer informatie op plt.nl.